Nou, ik ben er vlak voor. Ja. Wij moeten die mensen die niet zit helpen, dat het niet meer als u staak. En ja, ik vind het heel jammer. De uitslag ga ik get en dan denk ik, het is er net leeuwen. Zo'n volle tegenstanders. En ik vind de minister van de gemeente dat hij de enquête houden had. Want de uitslag kon je van tevoren wel weten. Want ik denk toch aan een hele grote tegenstander die denken, dit moet we invullen, dit is kans. En dan de voorstanders, die binnen misschien wel eens een beetje laks. Die zeggen, laat ze maar komen, maar ik vul het net in. Wij negatief vul. Ja. Waarom? Nou ja, dat ben van de beelden van de televisie. Want je hoort het ook, hè? Overal waar ze zijn. Het is allemaal stelen, in Zuidkamp hier ook. Het is toch ook allemaal, ze gaan gewoon de tuin in om de behoefte te doen en al die dingen nog meer. Dus ik denk dat de mensen ook, ja, die lezen dat, die horen dat. Dus ik denk dat dat de oorzaak is. Ik heb ingevuld dat ze welkom zijn. Dus ja, mensen moeten toch een plek hebben. Dus het is triest genoeg allemaal. Dus je zit er wel achter dat je naar AZC komt? Ik sta er wel achter, ja. Dat hoeft voor mij net. Nee, je hoeft net te komen. Waarom net? Nee, ik woon net. Ik zou in Dokkum wennen en toen hadden we best wel wat oerles toen. Dus nee, dat hoeft voor mij net. Kijk, ik heb naast mij een statushouder. Nou, dat is geweldig. En daar ben ik niet op tegen. Die help ik en dan doe ik. Maar als je met zo'n hele groep zit, ik denk dat dat allemaal misloopt. Dat zie je wel aan Ter Apel. Als ze echt vlug ben, echt weer, dan mij zie ik gerust kom. Maar al blaas is te vol, kan ik gewoon niet meer. Dan houdt het op. Ja. Dus ja, ik ben natuurlijk wel voor, maar ik weet wel in het verleden, ik word er wel, ja, dingen gebeurd. En ja, ik ben er net zo fan van. Dat zo mijn dochter aan zijn squallen fietsen daar naar Dokkum, zoek er net gerust onderwijs, zeg maar.